belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers. Vakbond APVO is het niet eens met het plan van de minister van Financiën om 11 Nederlandse douaniers op Curaçao aan te stellen. Dat zegt Raymond Margarita namens de vakbond. Minister van Financiën, Javier Silvania, kondigde gisteren de komst van de 11 douaniers aan. Volgens Margarita is er niet overlegd met de vakbond en lijkt het erop dat Curaçaose douaniers op die manier achtergesteld worden. Een 50-jarige vrouw is gisteren opgepakt. De arrestatie vond plaats op de kruising tussen de Ruiterkade en de Van Spijkerstraat. De vrouw wordt ervan verdacht politieagenten te hebben bedreigd. Zo zou de vrouw onder meer via het nummer 911 hebben gezegd dat ze politieagenten gaat doodschieten. De zaak is verder in onderzoek. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefoon 0800-035 di già luna per viernes voor die setor de mente te cu setor de noche pa turno servicio nang of patrão cita. Se você traz cita pa já sabra, tambe por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar mesora, pone o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, Aqualectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você come abo. Na het sturen van een brief om een lopend onderzoek stop te zetten, hangt de politieke toekomst van minister Dorothy Peters-Janga aan een zijden draadje. Dat meldt de Extra vandaag. Volgens de krant heeft minister Peters-Janga haar laatste waarschuwing gekregen. Dat gebeurde naar aanleiding van coalitieoverleg tussen de MFK en de PNP. De partijen steunen de minister nog, maar de steun is broos geworden. Vertegenwoordigers van verschillende overheids-NV's hebben gisteren een akkoord ondertekend. Het gaat om vertegenwoordigers van Aqualectra, Curoil, RDK, CPA en KTK. In het akkoord geven ze aan dat ze gaan samenwerken bij de ontwikkeling van nieuwe energieprojecten. De ondertekening vond plaats tijdens de ministerraad. Minister Rui Sandro Seintje van Economische Ontwikkeling heeft gisteren overlegd met de Chief Commercial Officer van Air Belgium. Die maatschappij gaat vanaf 15 december weer op Curaçao vliegen. Er zullen vluchten worden uitgevoerd vanaf Brussel. Air Belgium gaat 2 keer per week naar Curaçao vliegen en er is een korte tussenstop in Punta Cana. Het probleem van de loslopende koeien in Brievengat lijkt te worden opgelost. De koeien zijn eigendom van een man die enige tijd geleden is omgebracht. Sinds die tijd lopen de koeien rond en zorgen ze voor overlast. De Extra meldt vandaag dat een deel van de koeien nu gekocht is door mensen in Bonaire. Daarmee worden de koeien van de straat gehaald en komt er weer wat rust in de straten van Brievengat. Met een 6-1 overwinning op Suax is het team van Pitjengolo gisteren opnieuw kampioen geworden bij het vrouwensoftbal. Daarmee is Pitjengolo voor de 39ste keer sinds haar oprichting kampioen van Curaçao geworden.
Pichingoro komt uit de wijk Buena Vista en bestaat sinds de jaren 70. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.